Dus ik ben Jan van Droogbroek, hematoloog. Ik neem deel aan het project omdat ik het toch ook wel leuk vind om eens na te denken aan dingen die buiten mijn beroepsvlak vallen, die belangrijk zijn voor onze maatschappij en zeker voor de maatschappij die de komende jaren gaat evolueren, ook op ethisch vlak. Ik denk, om het heel kort door de bocht te gaan, dat bij jezelf een genoom laten bepalen op dit ogenblik vooral spielerij is. Ik denk niet dat ik een boodschap heb aan een geneticus die mij over een paar weken zal vertellen dat ik 4 keer meer kans heb op een plotse dood of 3 keer meer kans om een longtumor te ontwikkelen. En zelfs moest ik een of andere obscure genetische afwijking hebben die niemand nu, ik ook niet, en ook mijn kinderen en de rest van mijn familie niet weet, dan is het zo dat we in de nabije toekomst daar ook niks kunnen aan doen. Gentherapie staat echt nog in de kinderschoenen. Kunnen we alleen maar toepassen voor een aantal levensbedreigende aandoeningen en zelfs daar gaat het gepaard met heel veel bijwerkingen. Dus ik denk dat het voor mij persoonlijk eigenlijk niet veel of niks gaat bijbrengen, behalve heel veel vragen en mogelijk zelfs vrees voor een aantal dingen oproepen. Dus ik wil heel graag deelnemen aan het project om te zien, of te horen vooral, wat een aantal mensen over het project denkt. Wat men denkt inderdaad, wat we met genen kunnen doen, hoe dat gaan we kunnen beïnvloeden. Dat is natuurlijk een heel boeiend terrein, dus ik kijk er zeker naar uit om met de visie van een aantal mensen, die misschien helemaal afwijkend van die van mij zal zijn, geconfronteerd worden en in gesprek te gaan.